Goedemorgen, ik ben Jeanette Richter, directeur communicatie van Renault Nederland. Vandaag mochten wij de gong luiden vanwege 14 juli, Nationale Feestdag. Maar dat is niet de enige reden dat we hier zijn vandaag, want we luiden ook een nieuw tijdperk in van de nieuwe Clio, die wij vorige week aan onze dealers en aan de media hebben onthuld. En die auto verwachten we in oktober. En het mooie van deze auto is dat die ontworpen is door een Nederlander, Lans van der Akker. Groot talent en sinds kort bij ons in dienst als hoofddesign. Dus twee keer een reden om hier de groen te luiden. En we vonden het een hele eer.